Volgens mij is er joort iets heel bijzonders gebeurd. De maas van een scootjewedstrijd zijn de beide vissers net op het wetter om te oefenen. Maar die oren die ga je hem bijhellen, zeg maar, net inhellen, bijhellen. Nou, dat kerst echt zijn dat er stikken wat echt een stap vooruit in hebben. Nou, ik hoef ze net op te nemen, want dat is duidelijk. En dat zei ik al eens eerder, wij zijn net vooruit in, want wij zullen maar hetzelfde speeltje als vorig jaar. Dat zei ik je nog, denk ik. Maar dat is mooi. Net voor u, maar voor het goed zien. Nou, voor het goede ziel en daarin had Douwe Visser natuurlijk gelijk, want we kregen daar vanmiddag een prachtige wedstrijd op de Langwaarder wielen. Gingen we van alles heen en weer. Krekkers bij de tweede start, want de eerste wie vals. En bij Jereveen, Joseph, welke kant maar we uit, maar we naar boven of naar beneden. Twee bij de tonnen te betiet. En toen kon Jennewaard daarom krijg boven die tonnen komen. En de winnaar van in Jennewaard en Twat Juster, die man, die bien aan die onderkant. Maar ja, dan maar draaien en dan kom je op stuurboord. En ja, dan binnen ik die bakboord skippen. En die kinderen valons, dan moet je op draaien kennen. Zuidwesthoek had hier de nederige problemen met Lordik Meter en dan kan Langwar voortkomen. En dan weet je al dat Langwar bij de eerste wijze zil. En die oren, ja, die moet maar zien hoe ze een beetje voortkomen. Want ja, ik de Langwaarder willen een beetje dat benauwd. En zo, daar komen snits en grauwe valons, bakboord alweer. En zo'n die dan eerst bij die tonnen komen. Nou, het weer een spannende situatie. Ja, daar komt snits aan, maar daar is Jennewaard al tussen de rekken. Zit daar al vlak achter Snits. Dan ben die in het kruisrijk er heel mooi terug heen skarrelen. Maar Snits komt als eerst om de tonnen. En er zijn wel dagen geweest dat het Snits eerst om de tonnen komt. In Langwaard, dan bloeze ik eerste. Het zal net zo wijzen, vertel ik je hem nou alvast, omdat er een heel soort oren spanning in zit. Nou, bij die tonnen wie het natuurlijk een heule drokte, want daar kwam iedereen. En je moest absoluut net oer stuurboord komen. Want ze lezen daar al je stil wat zijn leidt. Die weet helemaal net meer wat ze heen matten. Want die bezochten al de andere kant uit te komen. Lemmer draait voort. Kennen Jouren, dat krijgt dus komen. En dan komt Jereveen er onder de winnaar van Juster. En ja, die denken dat ze dan draaien kunnen binnen wat zijn, maar dat kennen ze helemaal niet. Dus dan moeten ze achterlangs. Nou, dat gaat een meterke mis. Dan gaat het krijg alweer goed richting de ondertonnen helemaal bij de Rijkswij. Maar dan is er een beetje van, kennen we dat wel goed doen? Nou, en dan kom je in dat vaderwieserrek, kom je alweer een jonkelkoor lezen. En dan is Jennewaard al Safier dat ze voorbij al die oren binnen. Kennen ze er dan ik verlangs? Ja, daar kennen ze verlangs. Hier is het nog duidelijker in beeld. Jennewaard die komt gewoon voorop in deze wedstrijd. En de oren die komen daar achteraan. Maar die oren, ja, dat zijn net misselijke man zelfs. Daar komen Langwar aan, daar komt Grauw aan, daar komt Snits aan, daar komt Akkerem nog aan. Ja. En die man die willen alle wel in de richting van Jennewaard. Want ja, dat kampioenschap begint nou meer en meer te tellen zelfs. En Grauw en Snits die gaan natuurlijk al een paar opdonderkes aan. Nu weet wat een vreemde route op de Langwaarderwiel. Ik ken het net als Cezen. Er lijkt een tonsje heel wij. En waarom dat lijkt weer net in duidelijk. En Snits die zielt ik voorbij dat tonsje. Want daar maak je een bakboord omheen. En Jennewaard die doet het dus goed. Die dacht eerst ik van misschien. Of Salike het de meesten die sturen wat naar boven. En ken nou heel wien ze wat op die tonneta. En dan maakt Snits weer waarom. Snits die mat naar die tonneta. En daarachterop binnen de meesten die de route gaan. Die griepen haar zelfs naar de holle van wat hier we sissen matten. Ja, dat hier bij want ze moeten dus omdraaien. En dan gaat Jennewaard eerst om de tonnen en dan komt Langwar daar achteraan. En Snits, wat maken we daarmee? Nou, die komt op een vierde plakje ongeveer weer rond. Draait en kan dan krijg van jou het langskomen. En komt als vierde om de tonnen. Maar er zal inwendig wel een beetje knakt wezen bij die Snitsers die zo mooi voorop lijnen. Nou, had je hem dat verhaal, ik vertel dat die daar voorlopig wijrijdje. En dan kun je naar de man die het voorop lezen, dat is Jennewaard. En daar zit Grauw al achter. En Grauw krijgt Akkerem achter hem, want die scoot ik intussen terug. En die scoorde dan mij Langwar aan de kant. En dus komt in de vierde ik al Ljouwert aan. Ljouwert die komt hultigt beter in vorm in deze scootjezielerij. En die zwargt dat ze er binnen. En de Zuidwesthoeken, die scoot ik aardig terug in de richting van de top. En zo wordt het dan een hele mooie wedstrijd op die Langwaarderwiel. En dat zei Douwe Visser van Grauw dus van de morgen al. Er is van alles te beleven. Onderin daar wie je net zo vol wien meer op heden. Maar ze scoren dan al die favorieten dichter en dichter werden naar elkaar ta. Om te bezieken in de buurt van dat verderop lezende Jennewaard te komen. Bijvoorbeeld Ljouwert. Want wat zal die het goed waren op deze midden op de Langwaarderwiel. Ze scoren maar naar voren en ze scoren maar naar voren. En Sietermeijer die had het roer stevig in de hand. Hij komt al bij
zijn broer Pieter in de buurt. En dan hadden we in een momentje dat Grauw wat dichterbij komt, kregen in de winskifting een vlaagjes, die volle batterien. En die komt dichterbij. En bij Jenne Woord moet ze dan even denken van mag ik draaien, maar dan komt er op die tonnen. En dan moet er kniepen om het leven. En ja, daar kan Grauw nooit zien aan. Dat betekent dat Grauw nog een keer door de wien maakt. En Gerhard Pieters kan als eerste op die tonnen komen. En die wordt het dan een rom om het het, want die denkt van ja, dat kunnen we wel winnen. Daar komt Snitzoon, daar komt de Zuidwesthoeken achterom. Want die man die ben al een ambitie op het vinkentouw om dat het tweede plakje of misschien het derde plakje te bereiken. Want de strijden en vechten ze om het leven. En in die wienskiftingen, daar hoor je ook, in die wienskiftingen daar komen we dan een beetje te lanen. Nou, daar ben de Ljouwters werd die scoren aardig naar voren. Die scoren van Snitslans en die scoren van Pieter Meterlans. En wat doet Pieter Meter dan? Ja, die had juist er een beetje spul gehad met Douwe Visser. En die zei van, ik doe meest net draaien. Nou, Douwe kent er krek van los. Maar dan ben ze al een heel eind boetende tonnen. En dus worden die orenskippers, die komen dan weer in het geweer zien die man. Want zeg maar, daar kan Snits om die tonnen, daar kan Pieter Meter misschien naar krijgen. Daar komt de Zuidwesthoek nog onderaan. En daar is Jouwer dan ik in zal weer. En dat komt alle jaren klimend bij elkaar om in het Vaderwingse rek dan weer een jonkelkoor te lezen. En dan weer opnieuw te gaan naar de finish. Want die finish die is van Gerhard Pietersma. Hij wordt de grote winnaar. Ze juichen om het leven daar aan boord bij Jennewoord. Tweede oerwinning voor de Jennewoordsters en een volslijn verzinnen oerwinning. En twat wordt de Grauwsters, die komen hiernaar in beeld op de finish. En dan is het een hele griebes daarna in de uitslagen. Maar gelukkig is er altijd Simone die uitslag van Jim had. Nou Ilke, dat heeft al heel goed voor zijn. Want die heb ik en die krijg je dus nou ik op kaart te zien. Zo kunnen wij zien dat Jennewoord op het eerste plak eindig is. Nou, dat hebben we al Wiedweidig, Schenkin en Grauw daarachter. Ljouwert wat treden, de Jouwer vierde, Snits vijfde, de Zuidwesthoeken zegde, Akram eindigen op het zondeplak. Dan gaan we naar de middenmoot vierde, als we die krijgen kunnen. Huzum, achtste, mooi. Negende, de hele mannen. Lemmer, 10, Drachten, 11e, Wordzijn, 12e, Langwaar, 13e. En het Jereveen juist nog zo'n mooi winnaar, krijgt 4 strafpunten onderkant. Daar praten we dadelijk wel even hoe verder met Alcorayen gaan. Dan het algemeen klassement krijgen we dan. Jennewoord stiet op het eerste plak, maar oei, wat is het spannend daar bovenin. Langwaar, daar vlak achter met 13 punten, dan Grauw met 13 punten jochen. De Jouwer op het vierde plak, Akram vijfde, Ljouwert zegde en Starem zonde. Op het achtste plak vinden wij dan het Jereveen, de Lemmer negende, het ziende wat zijn, Snits elfde, dat zal ze net lekker zitten daar. 12e de hele mannen, Drachten 13e en Huzum 14e, netjes steende het mooie resultaat van de midden.